Goed, dames, dus we gaan nu kijken naar het vierde deel. En dat is het deel waarin Fee en haar familie worden verraden. Mama, papa! We zijn verraden. Hup, naar zolder. Fee, snel! Ze vlochte Fee en ze liet ons alles zien. De vlog was heel triestig een beetje en het was heel interessant om te zien hoe ze daar leefde en zo. Ik kan niet geloven dat ze dat meemaakte. Ik heb me echt niet goed gevoeld. Ik vond het heel emotioneel, de vlog van Fee, want ik voelde me echt zo als ik die kleine meisje was. Als Joods meisje van dezelfde leeftijd herkent Laura zich heel erg in het hoofdpersonage Fee. Sommige scènes vindt ze heel aangrijpend. Wanneer de ouders van Fee weg zijn bij de kampen, dan wou ik beginnen te wenen. Dat vond ik echt super erg, niet normaal. Ik voelde zo, oh nee, wat zou er met mij gebeuren? Zo deze zo triestheid of zo emoties. Dus dat was echt een harde moment, vind ik. Mama! Dit is de ergste dag van mijn leven. Ik haat de nazi's, ik haat ze. De meeste kinderen kennen de verhalen van de Jodenvervolging tijdens Wereldoorlog 2 goed, omdat hun ouders of grootouders hen erover vertellen. Mijn overgrootoma vertelde me verhalen van mijn overgrootopa, dat hij kon supergoed zingen en hij zong voor de nazi's. En zo kreeg hij meer eten en zo heeft hij overleefd van de Tweede Wereldoorlog. Mijn ouders hebben een beetje verteld over mijn opa. Hij was in de Tweede Wereldoorlog. Hij heeft zich gered. Hij was verstopt in een familie in Frankrijk. Ze waren heel lief met hem. Het verhaal van Fee brengt de erge gebeurtenissen van Wereldoorlog 2 weer dichter bij ons, wat zich al heel belangrijk vindt. Ik vind dat het is belangrijk dat ieder kind zo begrijpt wat er is daar gebeurd en dat is zo heel erg. Het is heel belangrijk om zo andere mensen te weten hoe erg het is en dat het niet mag terugkomen. Nooit. Kei leuk dat je deze video bekeken hebt, maar als je nu nog slimmer wil worden, dan zou ik hier ook eens klikken. Doen, hè.